Ik draag drie van mijn Nederlandstalige gedichten voor, te beginnen met Harp en Potlood voor Peter Pan. De harpiste tekent haar zonovergoten bovenwoning. De hemel draagt sprakeloze wolken mee. De harpiste speelt de zee rondom. Zij is daarboven, de stad komt om in dromen. Ik kan je niks beloven, zegt ze, maar heb voor de zorgen met de wind mee te geven. Je bent een vriend die daarvoor een flinter de luchtvlot zou kunnen weven. Vergeef me dat ik vanuit mijn buik levend zoveel onbedachtzamer ben dan wie hier tekent. Vergeet niet, ik speel nu van hierboven vanuit mijn onbetaalbare zonovergoten bovenwoning. Ik speel dat een verantwoorde, volwassen versie van Peter Pan bestaat. Thuis. Ik stel mezelf niet voor in onderdelen. Dit is een wenkbrauw, dit iets anders. De verschillende kleurschakeringen in mijn ogen, dat doe je niet. Je noemt de naam van de hele vlinder, Vanessa Cardui. In haar vleugels verdrinken kinderen, marcheren afgesneden zielen rond met blinde geweren, worden diersoorten bij bosjes van de bühnen weggeveegd. Daar leven wij, heb ik jou lief. Zo zie ik telkens weer in je ogen dat we doodgaan, even werkelijk als ik nu koken van pompoensoep en de was doen, niet anders dan het lezen van een boek, het niet lezen van een toevallige passant, het wegwuiven van een bij. Toch zeg ik dat jij het bent. Hier zijn we zwijgend thuis. Op een zwarte beer. Met een zwarte beer als ons matras en een deken van nacht met planeten. Kijken we toe hoe alle dingen die donker zijn rondom ons bewegen. Wij blijven stil, wij zijn constant, wij geven licht met elke ademteug. Wij zijn gloeiwormpjes, langs ons licht vinden verdwaalden de weg terug. Daarom zijn we niet bang, zelfs als het donker ons opslokt, draait alles om ons. En rond. En rond.